ze liegen in je gelijk zat je bewaren. Door we gaan hier geen, maar kan het altijd aan de keren. Maar tot je weer zat je bewaren. Een primeur, het lied dat speciaal voor de koninklijke familie maken is. Het koningsnummer, dat is voor het eerst van publiek spelen tijdens de grote voorspeelavond van Opus 3 in Dokkum. Dat is natuurlijk heel erg leuk dat is nou het echt voor het publiek een keertje doen kan. Hij is er man lang naar daar werken. Het is natuurlijk maar niet begonnen. En dat het dan nou zo voor het publiek tas in je rug komt, is heel erg mooi. De muziek had een duidelijke boodschap. Als dan van jongs af aan muziek mooi krijgt, wat dat budgetten kan in die lippen. En dat hebben we met het koningsnummer hopen deel te zetten. Dat als je als poppen in de witse, als in ouders die tas jongen, dan krijg je al muziek mooi. En als dan vervolgens op les gaat, of her en der eens even jongst, en dat ontwikkelt zich terug, nou dan krijg je dus zo'n climax als dat we nou Sjenlitten hebben met het koningsnummer. Er zit heel veel variatie in natuurlijk. Het begint zacht en lief en leuk. En het eindigt echt wel met een klapper. Ik vind het echt een heel uniek stuk. Het is eigenlijk van jonge band tot wat oudere Section Plus zit het in elkaar. We beginnen met een wiegenlied, dat gaat toen een baby. En vervolgens gaan we naar de liedse band van de basisschoolleeftijd. En dat je dan steeds meer omheen, dan gaan we naar het voortgezet onderwijs. En uiteindelijk gaan we alle je bielkoor en dan maar een soort explosief einde. Ze zullen mij meer dan 100 mensen op het podium staan. Van jong tot oud. Het is echt inderdaad heel bijzonder dat het van jong naar oud gaat. Dus jonge band tot volwassenen en inderdaad al je verschillende leeftijdsgroepen, instrumentsoorten. Nou, dat vind ik heel leuk, omdat de muziek is voor iedereen. Dus ja. Dat is hartstikke leuk. Als Sjustekers had wie eerst begonnen binnen en uiteindelijk goed behoop je te worden. Het koningsnummer wordt op Koningsdag van de koning, zijn familie en heel Nederland spelen. Maar mensen die het vreet bij de opening van het Koningsweekend binnen, die kennen het dan al vast jaren. En hadden muzikanten er al wat nog doen? Of is het benam de spanning die te oerhaan had? Natuurlijk gaan we deze scène en daar werken net aan natuurlijk. Dus dat is best wel wat oors. Ik vind het wel spannend, maar het is wel heel erg leuk om te doen. En vind je het spannend? Ja, maar ik vind het wel heel erg leuk. Ik had het nog wel gauwer dan hem dat ik iets heel erg spannend vind. Dus ja, het mag wel goed komen denk ik. Ik ben ik heel benieuwd dat wie Willem-Alexander echt zelf zorgen. Waarschijnlijk zitten we misschien gewoon wel helemaal in onze bladmuziek. Iedereen is er heel goed bewust van dat we straks op de route staan en dat het Koninklijk Hoes, de hele familie van het Koninklijk Hoes voorbij komt. Dat wij dit ontspieling binnen. Dus ja, we hopen dat het dan gewoon goed uit de verf komt. En daar hebben we voor oefenen. Dus daar heb ik alle vertrouwen in.